daar zijn we weer. En ik wou zeggen, daar staan we dan weer lekker in het zonnetje. Ja, de Tenminste, zon is half. De zon is een beetje gaan schijnen. Ja. Eindelijk. We staan in Othule. Othule, op de gratis camperplek, wat ook meteen een parkeerplaats is natuurlijk voor campers. Ja. Wij gaan hier het stadje bekijken. Er schijnt een heel mooi kasteel en een paleis te zijn. Achter me zie je al een beetje. Hier een beetje. Ook een beetje. Maar dan gaan we eens even kijken. En voor de rest, wij zijn vanochtend vroeg vertrokken op onze vorige camperplek. Mooie plek, heel veel regen gehad. Verschrikkelijk. Ontzettend veel. En bij vanochtend wou ik de camper van de bok afhalen en ik denk ik schop even zijn bok weg. En toen schopte ik bijna heel meteen open. Dus dat vond Nancy heel erg leuk. Ik vond het niet leuk, maar ik dacht, het is echt een actie van Nancy, zei ik. Ja, eigenlijk een Nancy actie, maar nou doe ik hem een keer. Ik heb een paracetamoltje gepakt, Ja. het goed zeer. Maar we gaan nu even hier wandelen en dan hebben we een plekje uitgezocht voor vanmiddag. En dat is bij mensen thuis, hè? Maar daar zien jullie dan wel. Maar dan ga je straks eerst even... We gaan eerst even Alle alles moois zien verkennen kijken. hier, zo toch? Jazeker. En een beetje van de zon genieten. Dat is ook heel belangrijk. En dan kom je hier op een pleintje en dan zie je allemaal hele mooie beelden. Ja, het is eigenlijk heel erg indrukwekkend om te zien. Heel mooi. En vooral dit is heel mooi. Ik ga even iets dichterbij lopen. Prachtig. Nou, we zijn weer eventjes gestopt. Even kijken waar we naartoe gaan. Want we willen eigenlijk het kasteel. Wilden we eigenlijk in, maar dat mag niet met de hond, helaas. Dus ja, dan willen we natuurlijk een beetje een mooie foto maken. Of mooi op het plaatje krijgen. Dennis is ook al bezig, kijk. Ik draai hem even om. Ah, hij staat daar zit hij. Ik denk bij mezelf, waar is hij nou toch? Maar het ziet er wel heel mooi uit. En vooral als de zon erop schijnt, prachtig. Toch? Het is wel het is wel mooi hier zo. Mooi hoor. Het is alleen jammer dat je er niet in mag met de hond. Nee, 7,50 € intree, maar geen onder. Nee. Maar we lopen die kant op, tenminste Ga naar daarheen. beneden toe, hè? Gaan we kijken of we misschien een mooie foto kunnen maken. Ja, vast wel. Nou, wij zitten weer terug in de camper. Ja. Mooie stad. Stadje, dorp. Mooi. Gezellig. Ja, erg oud. Mooi. We gaan nu eerst boodschappen doen. Want het is op, we zijn leeg. Dus we gaan even naar de Lidl toe. Is hier 6 kilometer vandaan. Kan ik ook meestal goed parkeren. Dus dan gaan we daar even stoppen. Ja. En dan gaan we weer verder rijden. Tot zo. Nancy is even boodschappen doen, hier bij de Lidl. Was vlakbij, was 6 kilometer van het plaatsje vandaan, was een grote Lidl. Dus heb ik even de camper neergezet. En ik zit zoals eigenlijk gewoonlijk altijd weer in de camper te wachten tot Nancy terugkomt. Ten eerste omdat dan Daisy natuurlijk niet alleen in de auto hoeft te blijven, want dat vinden we sowieso zielig. Maar ten tweede om toch een beetje je camper in de gaten te houden. Heel veel mensen zeggen het ook, hè, blijf gewoon bij je camper als een van de twee weggaat. Zeker in grote stedelijke gebieden zoals deze waar we nou zitten. Ja, ze weten gewoon, je bent boodschappen doen, ze zijn zo binnen. Dat zou zonde zijn. Hè? Blijf iemand binnen, de ander kan even boodschapjes doen. Kleine moeite.
We zijn er, maar het was spannend. Eventjes. Maar we hebben weer een plekje gevonden. En leuk. We kregen als welkom, kijk, 2 mandarijnen, hazelnootjes en chocola. Dat past wel bij ons. Dat is weer eten, jongens. Dus even lekker naar buiten lopen. Hey, en de zon schijnt. Maar het is wel lekker. We zitten achter een schotje. Een beetje wind. Ach, dat maakt niet uit. We zijn hier op plaats. Ja. Oh, we hebben het 100.000 keer gezegd. Ja. Iets. Een hele moeilijke naam. Ik ga daar nog een keer opzoeken hoe het heet. Kom even terug. Of ik zal het proberen uit te kunnen spreken. Ja. Het is zo moeilijk. Ja. Maar we hebben het goede reis gehad, dat dan weer wel. Oh, jij gaat er even kijken hoe het heet? Ja, maar kan niet zo vlug niet gevonden worden. Ik dacht iets met Izarra is makkelijker. Het ligt vlakbij Izarra. Izarra. Op de richting tussen Pamplona en Bilbao. Ja. En, ik moet even nog iets zeggen. Dit is dus een plekje bij iemand thuis. Gewoon bij iemand thuis in de tuin. Superleuk. Ze kunnen geen woord Engels. Nee. Alleen Spaans. Dus die vertaal-app op je telefoon doet wonderen. Ja, Google Translate doet wonderen. Ja. Dus ze kwamen zelf met twee mensen kwamen aanzetten en allebei telefoonhanden. En, ja. Het is krap. Het was wel spannend om hier even op te komen. Het is even een moeilijk opritje, maar voor de rest, met 7,5 meter, ik sta er, hè. Ja, ik ga eventjes verder, maar hoe of wat. Ik ga het ook installeren, ja. We zijn even het dorpje ingelopen. En dat is ons goede timing altijd wat we hebben. Wij gaan altijd tijdens de siesta. Dus alles is dicht. Ja. Ik wil dadelijk kijken even bij het andere winkeltje. Want dat is een heel leuk winkeltje met allemaal snoepgoed. Waar wij zagen. Oh ja, hier net, ja. Want ik ben benieuwd hoe laat die dan nog open gaat. Ja, want dan ga ik daar even in dat winkeltje eventjes snoep halen. Ja, dat dacht ik al. Snoepen. Er lagen paaseieren, allemaal handgemaakte snoep en zo. Mensen, dat konden we zien. Ja. Nou, het is dus, ik noem het Izarra, want daar staat op het station, hier staat ook Izarra, maar eigenlijk heet het volgens mij... Daar heet het Urkabus Thais. Nog iets. Ik noem het Izarra, daar staat hier op het station ook op het bord. Ja. Wat een aparte plek, moet ik eerlijk zeggen. Gewoon zo bij mensen thuis. En als je dan daar kijkt, het lijkt wel Oostenrijk. Dit is dus het binnenland van Spanje. Ja. En dat is anders. En ik moet serieus zeggen, het is lekker rustig. Heerlijk. Ik hou er wel van, hoor. Ook lekker het zonnetje zo. Ja. Ja hoor. Helemaal goed, hè? Ik ben helemaal tevreden. Mooi, dan ben ik het ook. Het is weer ochtend. Het is weer ochtend inderdaad. En lekker geslapen, hè? Het was veel wind. Ja, nu. Maar vanochtend of vannacht was het heel stil hier, vond ik. Ja. Echt, super. Nu begint wel te waaien. De zon schijnt, maar nu waait het. Ja, we hebben een hele bijzondere Spanje vakantie. Ja. Maar dat komt goed. Het is al goed trouwens. We zijn gewoon lekker weg. We zijn lekker met een beetje op pad. Alles kan weer. Heerlijk. Dus het is altijd goed wat dat betreft. Nou, we zijn eruit hoe het nou hier heet. Het heet Oreca Izarra. Oreca Izarra. Zo heet de camperplek. Het is echt gewoon bij mensen thuis in de tuin. In de plaatsje Izarra. Ja. In Baskeland is dat. En super gastvrij. Carlos en Mamen. Carlos en Mamen. Kunnen geen woord Engels. Maar we hebben zo'n app. Ja, die heeft iedereen trouwens. Hè, Google Translate of de vertaalapp van je Apple. En dat werkt perfect. Ja. Dus we komen eruit. We hebben lekker brood gehaald. We zijn samen met z'n naar de supermarkt geweest. Met handen en voeten en een beetje gebarentaal kom je een heel eind. Komt helemaal goed. Wij gaan vandaag verder rijden. Wij gaan meer richting de kust. Daar schijnt de wind helemaal weg te zijn. En vandaag de hele dag 20 graden. En ik heb best een leuk camperplekje gevonden, denk ik wel. Nou, wij gaan weer ons klaarmaken. Maken alles weer schoon. Afrekenen. En dan gaan we weer een uurtje rijden. Het is maar een stukje. We zijn weer een stukje aan het rijden. En we zijn richting Bilbao aan het rijden. En dan zien wij hier nu, we gaan nu de brug over. Ik hoop dat jullie het ook kunnen zien. Dan zie je de Atlantische Oceaan. Oh nee, zie je?
Ja, de Golf van Biscay Ja. is dit. Kijk. Prachtig toch? We rijden nu de tunnel in. We hebben nog 9 minuutjes. En dan zijn we er. Dan zijn we op de plek waar wij willen zijn. Zie je daar? Volop zon. Ik heb een korte mouwen aan. Nancy heeft korte mouwen. Ja. Het is 20 graden in één keer hier. Heerlijk. En waar zijn jongens. wij? Ik moet het weer even opzoeken, want ik krijg dat niet voor elkaar anders. In Bidai van Kempenpark in Cantabria. Dat is tussen Santander en Bilbao in. Ja, klopt. Ja, zo'n beetje. Ja, En helemaal goed. aan de palmbomen zie je dat het Spanje is. En aan de temperatuur trouwens ook. Het is 2 maart, 3 maart. Maar de omgeving is Oostenrijks, vind ik. Ja. Heel veel mooie bergen, bergtoppen, bossen. Echt super. Hier maken het wel vol, hè? Ja, ik wou zeggen, wat gaan wij vandaag doen? Ik denk helemaal niks. Stoeltje uit, genieten van de zon. Dat gaan wij doen. Stokbroodje eten. Lekker. Dat gaan we doen. En wat zijn we weer aan het doen? Vreten? Dat doen we toch altijd? Ik had er een lekkere salade over. We hebben nog stokbrood met een beetje smeerkaas en kruidenboter. Een lekkere, noemen we dat toch, jus d'orange. En deze hadden we meegenomen, hebben we nog ook nooit gezien. Prikkertjes. Maar lijkt me wel lekker. Ik zeg, wat zeg ik? Aanvallen! Heerlijk zeg je altijd. Ik sta nu bij de wc's en de douches. En gelijk zie je hier de afwasbak. Dus je kunt hier lekker afwassen als je zou willen. En ze hebben hier 2 mooie barbecues. Moet eens kijken jongens, wat een uitzicht. Dit is wel prachtig hè. Maar ik loop heel even met jullie naar de wc. En naar de douches. Zo. Dit is de mannen-wc. Kijk, mannen-wc's en douches. En hier hebben we, doen we even dicht. Kijk, moet eens kijken, nog nooit zo'n grote douche meegemaakt. Jullie wel? We zien hoe groot. Dit is toch wel heel groot. Super mooi, daar sta je lekker op te douchen. En dan nog een klein douche. Ook goed. Hier hebben we, als je kunt afwassen, niet afwassen, kunt schoonmaken, even opfrissen, handen wassen. Hier ook een hele grote wc. En hier heb je ook nog een wc. En ik zag, bij die grote wc's hebben ze ook een hele mooie afbeelding staan. Kijk, dit is de afbeelding. Echt mooi. En de douche, zal ik ook even laten zien nog een keer. Hoe mooi dit is. Ja, super mooi. Goed gedacht aan de mensen die met een rolstoel komen. En ik heb mijn tegeltje neergelegd. Es maravilloso aquí, realmente lo disfruté. Het is hier zalig en super genoten. En dat is het hier zeker. Ik ga nu weer terug naar de camper. We gaan even een stukje lopen. Het is nog lekker weer. Even kijken of we iets kunnen zien in het dorpje. En zoals ik al had gezegd, we lopen nu lekker naar het dorpje toe.
Wat had jij er gezegd? Ja, ik had gezegd, we gaan even naar het dorp. Oké. Dus dat gaan we nu even doen. Ja, je loopt dus echt gewoon rechtstreeks van de camperplek af. Ga je rechts en dan sta je op deze weg eigenlijk waar we nu lopen. En die schijnt in 5 tot 6 minuten. Misschien zoals wij lopen 7 minuten. Ben je in het dorpje? Ja. Gaan we even kijken. Het is nog meer mooi weer, dus dat kan makkelijk. Ja, en dan zijn we toch hier en nou de hele tijd aan luieren. Het was wel lekker, moet ik zeggen hoor, in de zon. Heerlijk. Hey, ik heb een korte mouw aan, hè? Ik weet niet precies. Hey, korte broek zelfs, kijk. Korte broek, hey. Doe maar niet zo sexy met die mooie blote benen. Nou, die witte melkflessen. Ja. Zo. Maar kijk eens die kant op. Ik zal het even laten zien hoe mooi het hier is. Ja, wij zijn gewoon lekker op een terrasje gaan zitten. Want het is echt maar 5 minuten lopen vanaf de camperplek naar het dorpje. En dan heb je allerlei terrasjes. En wij pakten het eerste de beste die we tegenkwam, maar volgens mij wel de gezelligste. Het was wel een heerlijk lekker kopje koffie. Erg sterk. Ja. Ja. Het was een espresso, maar ze noemden het café solo. Ja, ook iets geleerd. Ja. Maar het was, ik ben nou in ieder geval wakker en voorlopig blijf ik daar wel even, denk ik. Ja, toch? Ja, het is goed spul. Goedemorgen. Goedemorgen weer. Het is iets minder zon dan gisteren, maar het is droog. Het wordt een graad of 18 gegeven aan en de zon begint toch heel voorzichtig door te komen, zie ik. Het is al lekker warm. Ja, hè? Ja. Oh, niet verkeerd. Ja. Vandaag gaan we weer verder van deze hele mooie camperplek in La Puente. Oh, La Puente. La Puente is het hier. En wij gaan een stukje terugrijden weer. We gaan weer terug naar richting Bilbao en dan weer eromheen. Want er is, heb ik gezien op de kaart, een bos van een schilder. En die heeft het hele bos aangepast met allerlei schilderingen op de bomen. En daar wil ik wel zien. Het heet, goed even kijken hoor, Nuevo Bosque de Oma. Dus het bos van oma, denk ik. Ook leuk. Vanuit. Ook leuk. Daar vlakbij is een parkeerplaats, dus daar gaan we naartoe. En daarna heb ik een plek gereserveerd deze keer op een camping in Gran Camping Zarautz. Gran Camping Zarautz met een uitzicht op de zee. Daar laten we straks allemaal zien, dus we gaan straks eerst even naar de bossen toe. Kijken wat die schilder allemaal geschilderd heeft. En dan gaan we naar schijnbaar een hele mooie plek op een camping in Zarautz. En daar belooft het vandaag ook nog mooi weer te zijn. Dus we gaan toch eigenlijk een beetje het mooie weer achterna. Ja, dat klopt. Ja, toch? Ja, dat klopt. Ik wou zeggen, nou gaan we lekker van ontbijten. Dat gaan we zeker doen. Ik vind het toch wel lachwekkend, Dennis. Dat gaat er nergens over. Maar moet eens kijken wat een mooie omgeving. Prachtig toch? En het weer is goed. Ja joh. Nou, daar staan we dan. Ja. Bovenop die berg. Wij dachten het is heel makkelijk, maar toch niet. Nou, we zijn hier toe gereden. Hier is een parkeerplaats. Dus we denken, en hier zag ik een pad op de kaart. Nou, daar sta je hier. Er staan er allemaal borden. This way does not lead to the painted forest. Ja. Dus we zijn wel op een plek waar waarschijnlijk heel veel mensen komen. Maar ze zeggen overal, hier ben je helemaal fout. Het is heel stom ook, want ze hebben hier allemaal al informatieborden neergezet. Hier staat een heel mooi bord en dan staat hier nog een mooi bord. En dan in één keer zie je die kleine lettertjes. Want hier is, er staat, Dit is er je bent niet, hier hoor. fout. Er staat er vervolgens bij, je moet helemaal terug waar je bent begonnen. Ja. En daar bij het restaurant Le Zica, daar begint het pad. Ja. Maar bij Le Zica, waar we net dus waren, want hier ben je dus, dat is gewoon 2-3 kilometer terug, staat niks. Nee.
Dus ik ga het nog een keer proberen. Wij gaan weer terug. Ik ga die bergpad weer af. En anders gaan we in het restaurant, kijken hoe laat het is, misschien een kop koffie pakken. Als we geen siesta hebben. We hebben de auto daar neergezet, maar achteraf bleek dat het een privéterrein is. Dat is eigenlijk alleen maar voor het restaurant. Ik sta nu op het plekje, of de parkeerplek waar je eigenlijk moet staan. Hier staan er al wat. En dit wordt dadelijk ons plekje om eventjes te parkeren. We twijfelen alleen of we nou wel of niet de route gaan lopen. Want zij hebben hier ook een grot met allemaal verschillende tekeningen, zagen we. Dus als dat kan, dan doen we dat ook. Of tenminste, dat lijkt me ons ook wel heel erg leuk. Maar ja, we weten natuurlijk niet of de hond mee mag. Maar ja, we zullen het zien. Een nieuw plekje gevonden. Het is bij restaurant Le Zica. Dat is wat 11 kilometer terug, onderin helemaal. Dus dat hebben we niet de berg op hoeven te rijden. Daar is een privé parkeerplek, daar dat je dan gaat eten. En hierboven iets hogerop is dus gewoon een privé of een parkeerplek waar je dus gewoon kunt staan. Maar ja. net. En dan kun je die kant op naar het bos van de oma met de geschilderde bomen. Dat is 3 kilometer bergop. Of je kunt daarheen. En dat is volgens mij zijn dat rotsschilderingen. En we gaan kijken of dat bij de rotsschilderingen de hond binnen mag. Want 3 kilometer bergop lopen Ja, en 3 kilometer bergaf is... Ik wil toch even kijken of dat wel... Ik denk dat het toch wel gaat lukken hoor. Maar we zien wel. We moeten even kijken of dat kan. Ja. Ja, voor Nancy dan. En als het niet lukt, gaan we kijken of we de grot in kunnen. Als dat mag met de hond. Dan zijn we toch hier. Nou, Nancy is even net wezen vragen bij de receptie of dat de hond mee mag, maar dat was niet eens een issue, want het is gewoon gesloten. Ja. En niet dat het gesloten is van die mag er niet meer in, maar het is alleen maar met guided tours en vooraf boeken. Ja. Want het, is, het zijn echte rottekeningen. Ik snap Vanaf ook wel waarom, hè? 2006 is dat. Ja, Nou, hebben ze hem al dichtgemaakt. ja, dat is alleen maar voor grote groepen. Alleen voor groepen. En toen vroeg Nancy van, hoe ver is het dan naar de bos toe vanaf hier? Dan zei ze 3 uur lopen. Ja. En het is nu 1 uur. Je moet nog 3 uur terug ook dan, hè? Ja. Dus daar moet je dus een hele dag voor uittrekken, want het bos zelf is 1,5 uur rondlopen. Ja. En dus het is 3 uur heen, 1,5 uur wandelen daar en 3 uur terug. Dan zijn we dus gewoon wel 6,5 uur verder, 7,5 uur zelfs. Dan is het al donker. Ja, maar het is wel leuk, maar dan gaan wij naar beneden. En dan gaan we toch eerst even koffie vatten. Even een koffiepakje. En dan... We zijn niet voor niks hier naartoe gegaan. Hè? Nee, we gaan lekker koffie pakken en dan komt dat helemaal goed. Ja, joh. Hey, het is droog, het is Ja. ietsjes kouder. En het is wel mooi om te zien dat hier ook grotten waren. Dat er hier ook een grot is. Ja, Ja. Je kunt hem niet zien. Dat we weten dat hier een grot is. Ja. We zijn weer in de camper. We hebben weer koffie gedronken hier. En Nancy had iets met buikspek. Ik vond het lekker. Ik had nog nooit eerder gegeten, hè? Ik niet. Ja, ik vond het echt lekker, ja. Maar zo probeer je nog eens iets. En ons deze vond ik ook heerlijk. Deze vond het helemaal fantastisch. Maar buikspek met stokbrood of zo, nou, dat was niet, nee. Maar we zijn wel een lesje weer wijzer geworden. Klopt. Want we weten nou hoe een grote bak koffie heet. Ja. Want die kleintjes die we gisteren hadden bij de andere bar, dat was... Dat noemden ze, en zo'n kleintje noemden ze, wat wij dan een espresso noemen ze een café solo. Ja? Café solo. En als je een grotere wil, dan noemen ze hier, want ik kreeg dat gisteren niet voor elkaar, noemen ze het hier Americano. Een café Americano, dan krijg je Of gewoon een kop koffie. Americana, weet ik veel wat. Maar in ieder geval iets met Amerikanen. Amerikaans groot, hè? Ja. Dat zal het hem denk ik zijn. Maar hij was wel weer lekker. Ja, dat was goede koffie, ja. Ik moet zeggen, alle koffiezwijnen zijn eigenlijk wel lekker. Tot hier nou zo. toe wel. We gaan rijden. Ik ga de navigatie instellen naar de camping. We gaan naar Zarautza of zoiets. Zarautza. En dan nokken we hem die kant op. En gaan kijken hoe we daar aan komen. Dat was hem wel eens weer, zeg. Ja. Dan denk je van,
Ik zag jou net nog op een andere plek staan, in een ander stukje. Ja, dat klopt. Wij stonden op een vista-plek, een uitzichtplek. Super mooi. Ja, maar dit. Het waait ontzettend en ze hebben voor vanavond een enorme storm aangekondigd. Tenminste, voor mij doen ooit een enorme storm en je staat nou echt op die klif. De camper stond al te schudden, zelfs met zijn level systeem aan. En daarbij zijn gaan kijken van mag ik ergens anders staan. En hebben deze plek gevonden. Dit is een XL plek en die is dezelfde prijs. Dus... En minder waaierig. Nou, hier kun je gewoon praten. Winderig. Winderig, ja. Winderig. En hier kun je met elkaar praten als je buiten staat. Al mijn haren zijn weggewaaid. Oh. En die van jou ook trouwens. En mij komen weer terug. Ja, mij fijn. Ja, ook zo is dat. Mij niet meer. Dus goede camperplek. Of camping. Ja. Met camperplekken erbij. Ja, hier sta je lekker rustig nou. Dus hier komen we de nacht wel door, denk ik. Zeker. Even het rijden kennen? Ja, gaan we doen. Oké. De wagen is erop, het is 6:10 alweer. We hebben ons eten goed en wel net achter onze kiezer zitten. Gelijk dat de liggen zegt, nou is het even naar buiten toe, zien we toch een beetje nog iets van de omgeving. Ja. Want ze beloven echt, het waait zo hard en het wordt alleen maar erger. Dus we pakken hem nog gauw even nog. Ja, even kijken of we het strand kunnen halen. Ja, het begint met te waaien. We staan net in een goed hoekje. We gaan het nog een keer proberen. Super Dennis. Mooi hè? Ja. Echt geweldig. En hier waait het niet. Nee. Hoe dan? Daarboven waai je weg en hier is lekker. Ik ben er stil van. Ja, ik ook. Ik vind het echt mooi. In another life, we take the Starlight Highway, travel the galaxy, just you and me. Help will come from above. She's still online, living on the planet Earth, and she could Oei. Ik heb hem nat. Ik voel het jongen, je bent helemaal nat. Echt, inderdaad. Ja, nul conditie hè. Ja, inderdaad. We zijn weer terug in de camper. Het begint nou wel donker te worden. Wat heel bijzonder is vind ik dat hier boven op de berg goed waait. En daar beneden na 10 meter al meteen niet meer. Ja, maar het is nu wel minder geworden. Het is wel volgens minder mij. geworden, ja. Dat is ook wel lekker. Ja. Maar we zijn het strand, dat hebben we niet gehaald. Het was veel te mooi onderweg. En Ja. het is super mooi. Weer een hoop geschiedenis op mogen snuiven. Het was heerlijk. Ja, lekker dag Oh, gehad. sorry, ik heb het net een keer gehad. Pak je koffie doen dan. Ja, doen we zeker. Nou, we zijn aan het eind gekomen van deze video. Dus ik hoop dat je hem leuk vond. Geef ons dan een duimpje. En ben je nog niet geabonneerd, dan vraag het. Ja, Nancy wijst wel de goede kant. Abonneren. En tot de volgende weer. Doei! Doei!